Dat lied wat u net zong, dat komt uit 1978. Ik werd in dat jaar gevraagd door de voorzitter van de broederschap van Pinkstergemeenten in Nederland. Want er zou een Europese conferentie gehouden worden in Den Haag. De Houtrusthallen. En aangezien ik al wat eerder muziek had geschreven, tekst had geschreven, werd mij gevraagd: wil jij een conferentielied schrijven? Voor die dagen dat mensen uit allerlei delen van Europa naar Den Haag kwamen. Nou, dat heb ik opgenomen. En ik moet u zeggen, ik heb wel heel veel liederen geschreven in mijn leven. En sommige liederen, dan heb je net bijna klaar. Dan is dat laatste ene rijmwoord wil niet. Herkent u dat? Als je soms gedichten leest, dan zit je soms dagen te zoeken van hoe moet ik dat nou invullen. Maar dit lied stond met een half uur op papier. Samen in de naam van Jezus. Melodie erbij. Piano achter in Zeist toen ik klein waar ik nog woonde. En dan is het zo bijzonder, want het was helemaal niet bedoeld dat het een lied zou zijn dat u hier vandaag zou zingen. Het was bedoeld voor die conferentie. En daar waren mensen, nou we hadden meteen ook al een Duitse, Engelse, Franse en een Zweedse vertaling, want ook in Zweden zijn heel veel Pinkstermensen. Dus die konden meteen inderdaad in alle talen meezingen, zoals ook het lied zegt. En ik moet je zeggen, het is op een of andere wijze dan mij bij het land ingegaan, want ik kwam een Maleise versie tegen, een Friese versie, als u uit Friesland komt. Nou, ik weet niet of het er nog, Brabants is geen dialect, geloof ik, hè? Of wel? Nou, anders kun je dat spel zelf maken. Maar in ieder geval zo heeft dat lied eigenlijk zijn werk gedaan, terwijl wat helemaal niet de bedoeling was. Het was gewoon voor die ene conferentie en dan was het klaar. Maar dan is het bijzonder dat God het dan toch gebruikt door de jaren heen om mensen ook steeds weer dingen. Als u wil wel weten, als u internet hebt, tik de titel van het lied maar in en heeft mijn naam erachter. Dan krijgt u het verhaal te horen, te lezen wat ik in het kort nu heel kort vertel. Nog iets over muziek. U zong net, geprezen zij de Heer die eeuwig leeft. Mooi lied, hè? Rule Britannia is het officieel Engelse titel. Dat lied speelde ik donderdagmorgen in een grote kledingzaak. En als ik niet wil geloven, je mag straks de foto bekijken, die heb ik hier in mijn hand. Want er zitten poppen erop staan trouwens. Maar goed, dat mag ik straks hebben. Maar wat is het geval? Daar is altijd bij ons in Kootwijkerbroek, dat is vlakbij Barneveld, is een grote zaak. Die heeft dan in het voorjaar en in het najaar, hebben ze dus de aankondiging van de nieuwe kleding. Ja, zusters onder ons, je weet het allemaal wel hoe dat zit. We zijn nu de winterkleding. En dan is er dus ook muziek. En dan is er een pianist, accordeonist uit Amersfoort, die daar dan allerlei melodietjes speelt. En toen ik daar in het voorjaar was, toen zei ik, joh, kunnen we wel een keer wat samen spelen? Dus dan hebben we wat samen gespeeld. Moesie Den, nou ja, allemaal van die eenvoudige populaire liederen, Blowing in the Wind, nou ja, noem maar op. En op een gegeven moment toen ging hij eten. Toen zei hij, joh, mag ik even gewoon nog wat doorspelen? Zo halverwege de dag, 12:30. En toen heb ik inderdaad, midden in die zaak, waar alle mensen om me heen al kleding pasten en af zonder te rekenen, heb ik achter de piano zitten spelen. En onder andere dit lied van wat we net zei de Heer. Nou, en Abba Vader, welke vriend is onze Jezus? En dan heb je allerlei mensen die dat toch op een gegeven moment horen, die hoor je dan zachtjes meezingen. Kunt u zich voorstellen wat een situatie dat is, als je midden in een kledingzaak de wieler van de Heer mag produceren en dat mensen het herkennen en daar gewoon je op een gegeven moment voor bedanken van fijn dat je dat even hebt gespeeld. Ik zeg dat niet uiteraard om zo te doen, maar gewoon om aan te geven hoe in allerlei omstandigheden het woord en het lied van God kan klinken. Ja. Leuk om te even horen, of niet? Ja. En je mag straks die foto bekijken hoor, het is een kleintje. Maar de man die dus normaal dat speelt, die staat naast mij. En ik zit achter de vleugel daar. Goed, dat even zo vooraf. We waren van de voorbije week, getuigen van een hele bijzondere gebeurtenis. En dan heb ik het over de uitvaartdienst van koningin Elisabeth. Heb je allemaal gekeken maandag? Ja, had u de tijd ervoor? Goed. Nou, ik moet u zeggen, ik kijk heel weinig tv, hooguit journaal.
En af en toe een voetbalwedstrijd, wil ik wel even eerlijk zeggen. Nou, sport dan. Maar deze dag heb ik met mijn vrouw vanaf begin tot eind hebben we gekeken. En dan ben je verbaasd wat er allemaal voorbij komt. Maar heel veel traditie natuurlijk. Maar wat mij ons bijzonder opvalt en opviel is al die Bijbelgedeelten die voorbij kwamen. En waaronder dat prachtige gedeelte uit Johannes 14, waar Jezus zegt in vers 6: Ik ben de weg, de waarheid en het leven. En dan daarachter: niemand, uitroepteken, komt tot de Vader dan door mij. Ik heb een bericht gelezen dat ongeveer 4 miljard mensen de uitzending hebben gevolgd. Weet je dat het de helft van de wereldbevolking is? Dat betekent dat al die mensen door de dag heen die woorden hebben gehoord. En dan ben je altijd benieuwd of het woord ook zijn werk heeft gedaan. Dat kunnen we niet beoordelen, want 4 miljard mensen is ook wel heel veel. Maar ik denk, ik heb er, als u Facebook hebt, op donderdag heb ik daarover geschreven op mijn Facebook-tijdlijn, dat het toch ook, misschien is dat wel weer een laatste wake-up call van onze Heer. Nog één keer die woorden steeds weer over een groot gedeelte van de wereld laten horen. Want laten we eerlijk zijn, we leven in een spannende tijd. Misschien heb je dat allemaal niet zo in de gaten, maar ik denk dat er meer aan de hand is dan we vaak beseffen. Goed, dat even zo vooraf. En als je daar verder op in wil gaan, dan komt het straks wel bij het eten. Ik heb de prediking voor vandaag genoemd als een soort kapstokwoord van begin tot eind. Het is gewoon een opschrift boven de prediking van vanmorgen. En anders dan 6 weken geleden toen ik hier was, ga ik niet uit van een specifiek Bijbelgedeelte wat ik toen helemaal heb doorgenomen. Weet u nog welk gedeelte dat was? 6 weken geleden? Juist. Toch iemand die het nog wel onthouden heeft? Inderdaad, het gedeelte dat Jezus over het water van de zee loopt. En dat hele stuk hebben we toen uitgewerkt. Vandaag op een andere wijze de verkondiging. En als er Bijbelgedeelten zijn, komen we daar zo meteen aan toe. De geschiedenis waar wij deel van uitmaken, heeft een begin, heeft een midden en heeft een einde. Het begin, Genesis 1, waar met de woorden van Psalm 33 vers 9 staat: God sprak en het was er. Bijzonder. Als je een woord uitspreekt, dat dan tegelijkertijd dat woord ook in concrete vorm aanwezig is. Schepping, we weten niet wanneer het gebeurd is, maar vergeet al die miljoenen jaren maar. De geleerden die er een beetje kijk op hebben, die hebben het over 8 tot 10.000 jaar. En daar schaar ik me graag ook onder. En vergeet maar die oerknal, want het woord van God is meer waard en meer waarheid dan al die theorieën die we om ons heen af en toe horen en waar dan zo heel enthousiast over wordt gedaan in de media. Het midden van de geschiedenis is de komst van Jezus op aarde. Het leven van de Heer Jezus. In het Engels zou zeggen, als ze het over geschiedenis hebben, hebben ze het over history. Nou, geschiedenis is his story. Ja? Zo kun je dat woord ook uitspreken. En inderdaad, ik kan rustig zeggen, in de Bijbel, maar ook in de geschiedenis, alles draait in feite om de Heer Jezus. Dat zijn we ons niet altijd bewust, maar Hij is het centrum van Gods plan en van heel de schepping tot aan de volleinding. En het einde van de geschiedenis is daar als Jezus komt met macht en majesteit in volle glorie. Als u mijn boek hebt gekocht, als Jezus komt, dan kunt u daar heel veel over terugvinden. Begin, midden en einde van de geschiedenis. We leven
lees ik in het Nieuwe Testament op verschillende plaatsen, in de laatste dagen. En dan hoor je altijd van, ja, dat woord laatste dagen wordt vaak verbonden met het feit, onze tijd, 21ste eeuw. Maar laat ik u dan eerlijk vertellen, dat de laatste dagen zijn al ingegaan op de Pinksterdag. Handelingen 2. Dus de hele periode van toen naar nu en wat nog eventueel volgt, zijn laatste dagen. Hou dat goed in gedachten. Ga dat dus niet alleen aan prikken op onze 21ste eeuw, maar alles wat daarover geschreven staat, en u kan u de teksten geven, als u dat wilt, of u kunt ze ook in mijn boek lezen, dan ziet u dat dat allemaal woorden zijn die de hele geschiedenis bepaald hebben, van de handelingen van de gemeente, ontstaan van de gemeente af, tot op vandaag en eroverheen. Alles is in de Bijbel gericht op de toekomst, op de grote werkelijkheid die God voor ogen heeft, uiteindelijk na de wederkomst, de nieuwe hemel en de nieuwe aarde. Alles is in de Bijbel gericht daar naartoe. Wij leven ook niet naar gisteren, wij leven naar morgen. Dat zit in ons hele leefpatroon opgesloten. Je kunt wel terugdenken wat er gisteren geweest is, maar je kunt niet terug een dag. Maar je kunt wel morgen weer een dag verder zijn dan vandaag. Laten we lezen wat Jezus erover gezegd heeft in Matthäus 24. Ik hoop dat u een Bijbel bij u hebt. Ik heb de HSV, de herziene statenvertaling, de meest betrouwbare in mijn ogen. Maar niet altijd even makkelijk qua tekst. Zeker niet voor moderne mensen. Maar ik hoop dat u de tekst voldoende verstaat om met mij dat te lezen. Matthäus 24. En ik begin in vers 3. Het is alleen maar om een typering te geven van die laatste dagen die Jezus hier dus uitspreekt. Toen Jezus op de Olijfberg zat, gingen de discipelen naar hem toe, toen ze alleen waren en zeiden, zeg ons, wanneer zullen deze dingen gebeuren? En wat is het teken van uw komst en van de voleinding van de wereld? En Jezus antwoordde en zei tegen hen, pas op dat niemand u misleidt. Want velen zullen komen onder mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. En ze zullen velen misleiden. U zult horen van oorlogen en geruchten van oorlogen. Pas op, word niet verstrikt, want al die dingen moeten gebeuren, maar het is nog niet het einde. Want het ene volk zal tegen het andere volk opstaan. En het ene koninkrijk tegen het andere koninkrijk. En er zullen hongersnoden zijn. En besmettelijke ziekten. En aardbevingen in verschillende plaatsen. Maar al die dingen zijn nog maar een begin van de weeën. Dan zullen zij u overleveren aan verdrukking en u doden. En u zult door alle volken gehaat worden omwille van mijn naam. En dan zullen er velen struikelen. En ze zullen elkaar overleveren en elkaar haten. En er zullen veel valse profeten opstaan. En die zullen er velen misleiden. En doordat de wetteloosheid zal toenemen, zal de liefde van velen verkillen. Maar wie volharden zal tot het einde, die zal zalig worden. En dit evangelie van het koninkrijk zal in heel de wereld gepredikt worden tot een getuigenis voor alle volken. En dan zal het einde komen. Dat is dus een typering van de tijd van de discipelen. Via de middeleeuwen, via de vorige eeuw tot op vandaag. Dus wat je hier leest is niet alleen maar voor vandaag, maar het bevat dus al die eeuwen voor onze tijd ook. Houd dat goed in gedachten als u de Bijbel leest. Dat we het niet alleen maar meteen naar ons toe trekken, alsof het alleen maar over Europa gaat of over Nederland gaat. Maar het gaat over heel de geschiedenis van de aarde, waarin al deze dingen die hier gezegd zijn, door de eeuwen heen, hebben plaatsgevonden. En ik kan u zeggen, ik heb de kerkgeschiedenis bestudeerd, daar kom je heel veel, wat Jezus daar zegt, kom je gewoon in concreet door tegen. Ook ons eigen leven heeft een begin, een midden en een einde. Ik was erbij toen ik geboren werd, maar ik weet er niets meer van. Maar op een dag
en daar ben ik me wel bewust, ik ben ruim 78, zal er sprake zijn van een einde. En daartussen zitten de jaren, en dat geldt voor ons allemaal, die God ons geeft. En als het goed is, en dat heeft steeds mijn hart, en dat probeer ik ook steeds handen en voeten te geven, worden die dagen die God geeft tussen het begin en het einde gevuld met wat we lezen in Efeze 1. Waar staat dat we geschapen zijn voor Gods grootheid. Of met de NBG-vertaling waar ik mee grootgebracht ben, tot lof van zijn heerlijkheid. U vindt dat 3 keer genoemd in Efeze 1, even uit mijn hoofd, vers 3, vers 6 en vers 12, zo als ik het me goed opgepikt heb. Dat is de doel van ons leven. Er zijn tot lof van Gods heerlijkheid. Dat betekent dus dat niet wij, maar Hij het middelpunt is. En behoort te zijn. En dat belijden we in onze liederen. Denk maar na wat u vandaag hebt gezongen al. Maar laten we heel eerlijk zijn. De praktijk is vaak anders. Zowel bij u, ook bij mij. Dan lijkt het allemaal te draaien om ons. Om ons geluk. Om ons welzijn. En ik lees het in boeken en ik hoor het in preken. In gesprekken. Ik zie het in berichten op internet. Dat je het idee krijgt van het evangelie is alleen maar voor ons. Maar wij zijn er voor hem. Dat is absoluut primair in de Bijbel. We hebben het niet gezongen, maar er staat in Johan de Heerbundel dat een mooi lied. Misschien kennen de ouderen het al nog wel. Dat begint met de woorden een ster waarop ik schouwen. En dat eindigt, elk couplet, 5 coupletten, eindigt met de regel. Alles, Heer, zijt gij. U kent dat lied niet? Nee, echt niet? Heb u nooit de Johan de Heerbundel gezongen? Oh, oké. Nou goed, ik kan even te voorspellen straks, maar het is in ieder geval, die laatste regel, die komt steeds terug en dan denk ik, ja, daar gaat het om. Het lied begint met ster waarop ik schouw. Het is Johan de Heer 791. Ik heb het er allemaal bij staan, dus je kunt het zo overschrijven. Alle coupletten eindigen, en ik denk dat dat goed is om te onthouden, we zijn er voor hem. Ik ben een groot liefhebber en luisteraar van een bekende Amerikaanse theoloog John Piper. Misschien zegt uw naam u iets. Ja, jullie wel, hier ook. En hij heeft die prachtige zin die ik even uit zal spreken. En die mijn hart heeft. En mijn vrouw en ik, wij zijn helemaal, ja, wij lezen graag. We hebben hem persoonlijk ontmoet. We staan nog met hem op de foto zelfs. Dus, ja. Maar hij heeft gezegd, zijn belangrijkste zin, toen hij hier in Nederland was, een paar jaar geleden in Apeldoorn. God is most glorified in you and me when we are most satisfied in him, especially in times of suffering. God wordt het meest verheerlijkt in ons als we in ons leven geheel tevreden, gelukkig zijn met hem. In het bijzonder in perioden van lijden en strijd. Dat is precies hetzelfde, maar dan in het Engels waar ik het net over had. Zo zou het dus moeten zijn. En ik hoop dat u vandaag ook proeft van, dat wil ik met heel mijn hart. En Heer, help mij om ook zo er steeds voor u te zijn. Dat het niet altijd zo is, heeft een oorzaak. Ik ga met u even naar Genesis 3. Ik ga het niet lezen, maar ik noem het even, dat u weet dat we naar het begin van de Bijbel gaan. En misschien bent u wel bekend met het woordje erfzonde. Term uit de oude, als je gereformeerd bent opgevoed of hervormd bent opgevoed, ongetwijfeld hebt u dat woord wel eens meegekregen. Het is geen Bijbels woord. En het wekt de indruk dat we min of meer slachtoffer zijn van wat anderen lang geleden, in dit geval Adam en Eva, hebben gedaan. Wat Paulus erover schrijft, dat lees ik uit Romeinen 5 vers 12. Zoals door één mens, Adam,
de zonde in de wereld gekomen is en door de zonde de dood, zo is de dood over alle mensen gekomen in wie allen gezondigd hebben. En ik heb in de NBG altijd meegekregen, en ik denk dat de Griekse tekst dat ook wel ondersteunt, omdat allen gezondigd hebben. Omdat alle mensen gebroken hebben met God. Als je geboren wordt, dan kom je niet als een, hoe zeg je dat? Tabula rasa, als een onbeschreven blad papier op de wereld. Ieder mens, waar hij ook geboren wordt en wanneer hij of zij ook geboren wordt, is in feite altijd ikgericht. Dat zit in het mens zijn vanaf onze geboorte. Kijk maar naar toen je kind was. Ik eerst, al dat eerst en dat soort dingen. Ik zie het om de kleine kindjes op ons pleintje, zie ik dat nog steeds. Allemaal al een beetje het belangrijkste willen zijn. En er is een heel mooi lied, tenminste qua melodie, maar de inhoud niet, maar wel de melodie. I do it my way. Ik vind het een schitterende melodie, moet ik zeggen. En ik speel hem af en toe wel eens. Maar de tekst is niet helemaal conform zoals ik graag als christen zou zien. Maar niemand van ons, broeder en zuster, mag zich verschuilen wat een ander heeft gedaan. De Bijbel maakt duidelijk dat ieder mens, u en ik, wij allemaal, persoonlijk verantwoordelijk zijn voor ons leven. Je kunt je niet zeggen van wat Adam en Eva toen hebben gedaan, ik ben nu slachtoffer van hun daad. Nee, want we doen precies hetzelfde. De Heer Jezus zegt, Matthäus, van binnenuit, uit het hart van de mensen komen de kwade overleggingen voort. Overspel, ontucht, moord, diefstal, hebzucht, bedrog, losbandigheid, afgunst, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Al deze slechte dingen komen van binnenuit en verontreinigen de mens. Woorden van Jezus. Wat in het paradijs gebeurde, wordt vandaag door ieder mens herhaald. We zijn dus geen slachtoffer van wat Adam en Eva hebben gedaan, want wij doen vanaf onze geboorte hetzelfde. We zijn geen, wat ik net noemde, onbeschreven blad papier. Ieder mens, waar ook geboren, wanneer ook geboren, is schuldig aan de paradijszonde. In de theologie hebben we daar een mooi woord voor, de peccatum originale. De oorsprongszonde. En dat, weet u waarom waaruit dat blijkt? Dat blijkt simpelweg uit het feit dat er een dag komt dat we moeten sterven. Dat was de straf die in het paradijs werd aangegeven. En we ondervinden allemaal de lichamelijke gevolgen daarvan. Vermindering van krachten. En zoals in mijn geval af en toe was een beetje geheugenverlies. In de zin van namen die ik niet meer kan me goed gaan herinneren. En dan heb ik gelukkig een vrouw naast me die dat dan altijd wel heel goed weet. Dus als we ergens op bezoek gaan, dan vraag ik altijd onderweg van, hoe heet die kinderen ook alweer? Nou, je wilt ze toch graag met de naam noemen als je er binnenkomt, toch? Zo doe ik dat dan. Maar we hebben allemaal te maken ook met de gevolgen van de zonde. Ziektes, alles wat eruit voortvloeit uit uiteindelijk de fysieke dood. En daar ontkomt niemand aan. Daar ontkwam ook koningin Elisabeth niet aan, hoe gelovig ze ook God heeft willen dienen. Alleen als God een uitzondering maakt, dan zie je dat Henoch is, zover we weten, niet gestorven zoals wij. En als ik het goed heb, geldt het ook voor Elia. Maar wat we wel merken tot op vandaag is dat wat er toen gebeurde zijn doorwerking heeft, alle even door tot op vandaag. Verbroken relaties, waaronder en de eerste plaats de relatie met God. Vandaar dit zinnetje in Genesis 3 vers 9. Adam, waar ben je? Waar zit je toch? En vervolgens ook de relatie tussen man en vrouw. Wat een chaos is er op dit terrein gaande in ons land. En niet alleen in ons land, maar ook in Engeland of in alle delen van de wereld. Waar het man-vrouw zijn helemaal uit elkaar getrokken wordt. En
op een wijze wordt gepresenteerd die totaal geen recht doen aan wat God ons daarover heeft gezegd. En ook als gevolg van de zonde zien we dat ook de schepping om ons heen, de aarde is, zegt Genesis 3 vers 17, omwille van ons vervloekt. Vandaar dat we vaak zoveel moeite hebben met de doorns en de distels en het zwoegen om ons werk soms te doen. Ik weet wel, er zijn allerlei hulpmiddelen, maar het gaat erom dat ook de schepping om ons heen te maken heeft met het feit dat wij als zondaar zijn geboren. En voordat ik verder ga en de oplossing ga geven weer ook van dit gedeelte, wilt u één ding goed onthouden. Wij denken vaak dat als wij zondigen, dan is het te maken met verkeerd denken en verkeerd doen. Dus verschillende acties, liegen, stelen, doodslaan en dergelijke. Dat is niet verkeerd, maar het is maar de helft. Want zondigen is als in de eerste plaats het niet God de eerste plaats geven in ons leven. Waar ik in het begin over had. Dat is waar in feite het probleem op vastzit. Adam en Eva die weigerden op een gegeven moment nog langer God de eerste te laten zijn in hun leven. En van daaruit kwamen al die ellendige situaties. Onthoud dus, niet alleen wat je verkeerd zegt, wat je verkeerd denkt, wat je verkeerd fantaseert, wat je verkeerd doet, maar datgene wat je nalaat te doen, namelijk God te zeggen, Heer, u bent de eerste in ons leven, in mijn leven. Weet wel hoe moeilijk dat is? In mijn leven is het nooit elke dag gelukt. Maar het is wel mijn diepste verlangen, Heer, om, als ik 's morgens opsta, of vanmorgen, Heer, laat ook deze dag dat ik er mag zijn tot eer van uw naam. En op welke wijze ook. Op de weg, als autobezitter, gewoon ook voor jullie vanmorgen. En elke dag, ook gewoon als ik thuis ben achter mijn pc en zit te schrijven aan mijn boeken. Dat de diepste verlangen van ons hart zijn, er te zijn voor hem. Daarvoor ben je geschapen. En wat is het heerlijk om dan te lezen, want we blijven niet staan bij de zonde natuurlijk. We gaan verder met het feit dat God ons verzoend heeft. Door Jezus dood aan het kruis, gevolgd door zijn opstanding uit de dood. Dat is het hart van het evangelie. Jezus die sterft. En ik denk, misschien heb ik het mis, maar het zou me niet verbazen als tot in eeuwigheid de littekens die de kruisdood in Jezus lichaam hebben geslagen, zichtbaar zullen zijn. Ik heb een keer een collega-theoloog horen zeggen, misschien is dat het enige onvolkomene in de eeuwigheid, op de nieuwe aarde. Jezus, de littekens in zijn zij, in zijn handen en in zijn voeten. Door Jezus dood aan het kruis en opstanding uit de dood zitten wij hier vandaag. Als je hem hebt aanvaard als Heer en Koning. Dan moet je wel, en ik denk dat dat vandaag in heel veel liederen en in heel veel gesprekken eigenlijk niet meer zo aan de orde komt, dan moet je wel belijden dat je fout zit, dat je zondigt, dat je schuld hebt. Ik zie dat heel weinig meer terug in liederen. Het gaat allemaal vaak over allerlei, ja, dat schijnt een beetje te moeilijk te liggen. Het besef dat je tegen iemand zegt, maar je bent een zondaar, zegt de Bijbel. Dan zeggen de mensen, dan staan ze me groot over te kijken, maar ik doe toch niks verkeerd, ik doe geen kip kwaad. Denk aan de verloren zoon. En die op een gegeven moment tot ontdekking komt, ik zit helemaal verkeerd. Vader, ik heb gezondigd. Dat is onze taal. Als je tot Jezus komt. En dan neemt de Vader je met vergevende armen, neemt hij je aan. Wat een geweldig, ja, de gelijkenis is zo bekend en dan spreekt het misschien niet eens meer zo. Maar eigenlijk is dat de essentie van ieder leven van ons ook. En ik noem u 2 verschillende manieren waarop die verzoening tot God tot stand kan komen. Die ik in mijn leven ben tegengekomen en die u waarschijnlijk wel herkent. De eerste.
Je groeit van jongs af aan op met de boodschap van het evangelie, zoals ik. Maar gaandeweg maakt de Heere God je duidelijk dat je niet kunt teren op het geloof van je ouders. Corrie ten Boom, ik heb er vaak beluisterd in de gemeente waar ik vroeger kwam. Die heeft die mooie uitspraak, God heeft geen kleinkinderen. U kent de uitspraak misschien wel. Maar het is goed om dat te onthouden. Dat wil zeggen, je kunt niet teren op het geloof van je ouders. En ik heb er even nog voor morgen bijgeschreven, hoe dat ligt ten aanzien van baby's en kleine kinderen, dat weet ik niet. Daar zal God wel over oordelen. Maar als je tot ontwikkeling komt en je zelf je keuzes moet gaan bepalen in je tienertijd of daarna, dan kun je niet zeggen, ja, maar mijn ouders waren gelovig, dus ik zit wel goed. Zo werkt dat dus niet. Zo is het ook mij vergaan. Ik ben opgegroeid in de kringen van het Tegen de Zeils. Opgedragen door de commandanten destijds. Eerste pasdag 1944. Ik heb jarenlang verbonden geweest. Kent u de naam Nederlands Christelijke Gemeenschapsbond? Even kijken naar iemand. Jullie kennen dat niet. Nou, dat is vanaf vorige eeuw tot ongeveer de jaren 80, 90 van de vorige eeuw was dat een hele grote gemeenschap. Broeder Johan van Oostveen, een van de stichters van de EO. Die naam bekend? Even, dan kijk ik even, want ik weet niet waar jullie allemaal vandaan komen natuurlijk. Dus ik heb altijd moeten even testen. Maar in die wereld, ik ging naar de jeugdclub. Ik deed de begeleiding van de samenzang in jeugdweekends in kampen. En ik ging later ook naar dominee Glashouwer in Driebergen, de hervormde kerk. Ik ging naar een evangelische gemeente waar ik de samenzang begeleidde. Ik ging naar de zonderschool. Afijn, ik merkte op een gegeven moment, het is allemaal niet verkeerd, maar mijn hart was er niet bij. Het was allemaal plichtmatig. En ik herken dat ook bij heel veel mensen. Je kunt heel gemakkelijk jarenlang christen zijn, plichtmatig leven. Want het hoort er nou eenmaal bij. Samen bidden, samen lezen en dergelijke, naar de samenkomst gaan. En ik kwam tot ontdekking dat niet mijn hart had, hoewel dat aan de buitenkant niet te zien was. En tijdens een jeugdkamp in Oldenbroek, 1961, zomer. Ik was 17 jaar oud, heb ik op een uitnodiging mijn knieën gebogen in het stro van een kampeerboerderij. En dat moment veranderde mijn leven. Ik heb in mijn Bijbel deze kaart liggen, die ik geschreven had, een dag nadat dat gebeurd was. Ik heb hem heel zorgvuldig bewaard. Maar toen hij bij mijn vader en moeder kwam, wat zullen ze dankbaar zijn geweest, want ze hebben jarenlang voor me gebeden. En weet u, dat zie je ook in de Bijbel, vaak is een bekering tegelijkertijd een roeping. Kijk maar eens in bepaalde gebeurtenissen in de Bijbel. Ik wilde sportleraar worden. Ik was al druk bezig om me op te geven voor het SIOS, Overveen. Maar op dat moment, toen ik tot geloof kwam, wist ik meteen van, je gaat dezelfde weg als je vader, verkondiger van het evangelie. Mijn vader was leger-zeilsofficier toen ik geboren werd. Een theologische vorming heb ik gehad, die overigens tot op vandaag nog doorgaat hoor, want je bent nooit klaar. Vergis je niet hoor. En het geldt voor elke studie eigenlijk. In de grote kerken, waar u misschien wel vandaan komt, hebben ze gekozen voor een belijdenis. Als je rond je 18e, 19e jaar kun je belijdenis doen. Mijn ervaring is, en ik heb heel wat mensen ook, ik heb heel veel in PKN-kerken gesproken en mensen gesproken bij de uitgang en ook in gewone gesprekken, dat het voor heel veel mensen niet meer was dan een ritueel. Want het hoorde er dan eenmaal bij. Je was als kindje gedoopt en later kwam je bij de belijdenis, hoorde je bij de kerk. Maar het is toch wel iets anders als dat je tot bekering komt, toch? Ik hoop dat u dat zo ervaart. Ik heb heel veel mensen ook wel eens gevraagd, ook in kerk, met name aan het eind van de kerkdienst, soms dan stonden ze met je te praten en dan vroeg ik van, ben je werkelijk een kind van God geworden? En dan was het antwoord vaak, ik hoop het.
30 jaar lang al in de kerk. Misschien. En dat is zo triest toch? Dat je niet op grond van Gods woord mag zeggen, God zij dank, je mag zeker weten dat ik erbij hoor. Bij het grote volk van God van alle eeuwen. In alle plaatsen. Zekerheid van het geloof. Ik vind het toch in de Bijbel terug, in Romeinen 8. Als je werkelijk je leven in de handen van God hebt gegeven, is er geen sprake van twijfel. Een tweede mogelijkheid van tot geloof komen heb ik ook. Zulke mensen heb ik ook ontmoet. Amos en Zacharia hebben een mooie uitspraak op dit punt. Die noemen mensen als een brandhout uit het vuur gerukt. En daarmee bedoel ik eigenlijk te zeggen, je komt mensen tegen die een leven achter zich hebben, een liederlijk leven soms, een leven van nou ja, noem maar op wat allemaal verkeerd kan gaan. En dat God hun op een gegeven moment op een of andere wijze in de kraag gegrepen heeft. En hun weg van het ene moment op het andere moment veranderde. Ik heb een paar weken geleden geschreven over een bekende evangelist uit de vorige eeuw, Jan van Gijs. Misschien zegt die naam u niets, maar ik heb hem persoonlijk ontmoet. Ik heb nog met hem samen mogen werken op bepaalde punten. Een man, ik heb zijn leven helemaal bestudeerd. Ik had er een boek over willen schrijven, maar ik heb eigenlijk, zijn achtergrond is zodanig zwart dat ik dat toch niet gedaan heb. Ik heb alleen wat momentjes uit zijn leven op mijn Facebook gezet. Maar een man die door God eruit getrokken is uit een leven van duisternis, die de meesten van u waarschijnlijk niet zullen kennen. En een evangelist is geworden die talloze mensen tot de Heer heeft mogen leiden. Misschien heb je nog ergens thuis een boekje staan, oud en onder ons, op zoek naar waarachtig geluk. Titel van het boekje. Ik zie dat u allemaal niet reageert. Ik kom uit een hele andere wereld, denk ik, als ik het zo vertel. Maar goed, vraag straks maar wat u vragen wilt. Maar in ieder geval mensen die uit een wereld gekomen zijn waar je van gruwt. Wist ik wel. En dan toch tot geloof komen, omdat God zijn hand uitstak naar hen. Ik ben daar zo bijzonder. Mijn eigen vrouw is een voorbeeld van iemand die niet gelovig is opgevoed. Ze komt uit een socialistisch gezin, waar de VARA de hele dag aan stond. En de Internationale, dat is het lied van de socialisten, hè, zoals u weet. Ik weet niet of jullie het ook nog gezongen hebben, maar dat werd van harte meegezongen daar. Maar God greep in haar leven. Diezelfde evangelist Jan van Gijs was het middel om haar de weg naar Jezus te wijzen. Hij sprak op een gegeven moment over Petrus en hij citeerde de woorden, volg mij, zei Jezus tegen Petrus. En het was alsof die woorden tot haar eigen hart gesproken wist. Dat die woorden naar Petrus ook voor haar golden. En vanaf dat moment is haar leven veranderd. Dat betekende wel een hele inhaalslag om het woord van God te leren kennen, want dat had ze niet meegekregen. Ja, aan tafel bij opa en oma, die dan plichtmatig in de Statenvertaling dan een stukje aan tafel lazen. Maar ik kan u zeggen, ze is een steun voor heel veel mensen vandaag aan de dag. Heel veel meer pastoraat dan ik, want ik ben niet zo'n pastoraal mens. En in mijn bediening als predikant heb ik veel aan haar te danken, tot op vandaag. En misschien kent u zelf al iemand, een type mens wat ik nu net probeer te schetsen, dat ze een leven leiden dat haak stond op datgene wat God bedoelt. En ik zeg het maar voorzichtig, misschien u zelf wel. Ik ben altijd verbaasd dat ik aan zulke mensen tegenkom. En dan ontdek dat ze ook zij door Jezus dood aan het kruis en zijn opstanding uit de dood de weg hebben gevonden naar God toe. Volgende maand verschijnt mijn 9e boek over Paulus. Met als titel Van vervolger tot verkondiger. En moet je zeggen, ik heb zijn ommekeer op de weg naar Damascus
grondig bestudeerd. Trouwens, een hele leven komt aan de orde. En dan is het een bijzonder iets. En dat is nou zo'n voorbeeld van zo'n brandhout uit het vuur gerukt. Hoe deze vervolger tot verkondiger van Gods boodschap is geworden. Bekering. Een goed begin, toch? En ik hoop dat u weet waar ik het over heb. En zo niet, dan praten we misschien straks maar verder over, anders vraagt u maar een van de oudsten. Maar dan? Een goed begin, maar dan? Wat lazen we net in Matthäus? Vers 13. Wie volhardt tot het einde, die zal behouden worden. Dat kan dus. Ik heb in mijn leven heel wat begrafenissen gedaan. En als ik dan begrafenissen had van mensen van 80, 90 jaar in de gemeente, dan was ik altijd, misschien klinkt het raar, was ik altijd blij. Want ze gaven tot op het laatste moment van hun leven aan dat ze bij Jezus wilden horen. En gehoord hadden. En dan denk ik, wat heerlijk dat het kan. Dat wat Jezus zegt, dat het ook in de praktijk werkelijkheid kan worden in ons leven. Dat op het laatste moment de Heer werkelijkheid was en is. Ik hoor ook wel mensen, met name in de evangelische wereld, die dan opmerken, zoiets van, ik ben binnen, wat kan me nog gebeuren? Ik kan u zeggen, er kan je van alles gebeuren. Er kan je van alles gebeuren. Er kan tussen het leven wat begonnen is als kind van God en het einde heel veel misgaan. Heel veel misgaan. Hoeveel mensen zijn zo goed begonnen en zijn op enig moment of gaandeweg verdwaald. Hebben God in de steek gelaten. Hebben niet de eindstreep bereikt. Niet het doel van hun leven, zoals Paulus dat kon zeggen. Ik heb mijn loop, mijn race ten einde gebracht. En het geloof behouden. Er zijn heel veel mensen die uitvallen. En ik ga je vandaag geen studie geven over de zogenaamde afval der heiligen, zoals dat in de theologie heet. Want dat vraagt meer veel tijd. Maar ik geef alleen aan dat het gebeurt dat mensen die goed beginnen en goed begonnen zijn, soms helemaal verdwaald zijn. Ik ben op mijn weg door het leven heel wat mensen kwijtgeraakt. In de gemeente, maar ook muzici waar ik mee gewerkt heb, jarenlang. Waar ik mee optrok. Waar ik muziek mee heb gemaakt. En ik hoor vandaag, ze willen nergens meer van weten. En dat is helemaal niet zo'n vreemd gegeven, want in de Bijbel kom ik het ook tegen. Kijkt u maar mee. Ik zal u een paar voorbeelden geven. In de Bijbel is dat net zo. Israël op weg naar het beloofde land. Het merendeel van de tienduizenden mensen die verlost waren uit Egypte, hebben nooit het land van melk en honing bereikt. Wist u dat? Omgekomen in de woestijn. Alleen de kinderen beneden de 20 zijn het beloofde land binnengegaan, zegt Numeri 14 vers 29. En als Paulus daar in 1 Korinther 10 over schrijft, dan zegt hij in vers 12, wie denkt te staan, zie toe dat zij niet vallen. En ik ben me wel bewust, uit onszelf zijn we niet in staat om op Gods weg te blijven. Daar heb je de Heer, daar heb je zijn woord, daar heb je zijn geest en daar heb je de gemeenschap van gelovigen voor nodig. Heel duidelijk. Nog een voorbeeld, koning Salomo. Hij begon zo goed. Hij heeft geregeerd over het grootste deel van het rijk van Israël zoals het er toen was. Dat was veel meer dan wat we vandaag, dat stukje wat we op de kaart zien. Als je het gebed leest bij de inwijding van de tempel, in 1 Koningen, dan zie je aan het eind in 1 Koningen 11 dat je totaal de weg is, kwijtgeraakt is. Waardoor? Afgoderij en vreemde vrouwen uit andere landen die niet God kenden en die hem hebben doen verdwalen. Zo kan dat dus gaan.
Een geweldige dienstknecht van God, jarenlang. En aan het eind van zijn leven gaat het helemaal mis. Heeft de eindstreep niet bereikt zoals God wel bedoeld heeft. Paulus vertelt nog een voorbeeld over een medewerker, Demas. 2 Timotheüs 4. Daar waarvan wordt gezegd dat hij Paulus uit liefde voor de wereld heeft verlaten. Paulus was op dat moment in Rome. En misschien zag deze man erg op tegen het lijden en de strijd. En misschien wel dat hij daar om zou komen. Wat heel goed kan, want het was de tijd van de Romeinse keizer Nero. Of misschien was hij niet langer bereid, en dat kan ook gebeuren, om alles op te offeren voor de zaak van het evangelie. Ook dat kan een argument zijn om weg te vallen. En wat denkt u van de Judas? Toch? Wat heeft die man niet allemaal meegemaakt in de tijd dat hij met Jezus meeliep? Hij heeft zelfs, toen ze erop uitgestuurd werden, de 12 of de 70, zelf wonderen gedaan. Mensen genezen, zegt de Bijbel. Dat hebben de discipelen in de naam van Jezus mogen doen. En dan loopt het zo af in zijn leven. Zie je hoe waar het is dat woord, wie volhardt tot het einde, dat geen loos woord is, maar dat het een kernwoord is van de Bijbel. Ook voor jullie hier vandaag, ook voor mij. Ik denk aan de gelijkenis van de zaaier. Daar vind je een illustratie van wat ik op dit moment probeer over te dragen. Want het doel is dat we vrucht zullen dragen voor de Heer en zijn koninkrijk. Er zijn tot lof van zijn heerlijkheid. Maar Jezus liet in zijn tijd al de discipelen en de omstanders horen dat niet elk woord, elk zaadje, en dat geldt ook voor ons, tot wasdom kwam. Ik vind het nog steeds vreemd. Lieve mensen, misschien hebben jullie dat ook wel, ik hoop dat je het herkent. Onder het woord van God zitten twee mensen. En de een zegt, dit is het. Ik ga Jezus volgen. En de ander zit ernaast, hoort hetzelfde woord en zegt, ik ga mijn eigen weg. Onbegrijpelijk. Daar heb ik als christen geen antwoord op. Waarom de een wel, en dan kun je wel, als je maar een beetje gereformeerd wordt opgevoed, misschien wel uit uitverkiezingskwesties komen. Nou, laat dat alsjeblieft maar liggen vanmorgen. Maar het gebeurt toch? Dat in dezelfde dienst mensen opstaan en op een gegeven moment horen de stem van de Heer van, ik wil bij Jezus horen. En de buurman, man of vrouw of iemand anders daarnaast, die gaat gewoon verder waar hij gebleven is. Dat staat ook in die gelijkenis. Jezus heeft het in het tweede gedeelte over het zaad dat op steenachtige plaatsen valt, waar niet veel aarde was. Het kwam wel op, maar het had geen diepte. En toen de zon opging en het heel warm werd, verschroeide het zaad en verdorde. Dus geen vrucht. Misschien hebt u die mensen ook wel eens ontmoet, die heel spontaan, dit is het. En ze huppelden met je mee. En toen er moeilijkheden in een omgeving was, of in een gezin, of in een werk of wat ook, haakten ze af. Dat geen diepe wortel. Jezus zegt, dat zijn mensen die het woord horen en dat met vreugde ontvangen, maar het zijn mensen van het ogenblik. Als het moeilijk wordt, en hij noemt dan heel bewust verdrukking of vervolging als gevolg van het volgen van hem, dan vallen ze terug in een oude manier van leven. En nog iets duidelijker, het derde, het zaad wat tussen de doorns valt. Daar noemt Jezus 3 dingen. Mensen die het woord gehoord hebben, en let u goed op wat ik zeg, die gaandeweg de weg kwijtgeraakt zijn. Dat was niet van het ene moment op het andere moment, maar dat is een sluipend gebeuren. Zoals ik dat ervaren heb in gesprekken met mensen. En er zijn er 3 redenen voor. De eerste is dat Jezus zegt, zorgen. Zorgen hebt u misschien ook wel om uw kinderen, kleinkinderen.
Misschien zit u met geldzorgen. Zorgen om de toekomst van je werk of bedrijf. Zorgen om je gezondheid. Zorgen omdat je geen huis kunt vinden. Zorgen over de gang van zaken in het land of in de gemeente. En dat kan je zo in beslag nemen dat je de Here uit het oog verliest. En daardoor het doel van je leven misloopt. Jezus noemt een tweede voorbeeld, rijkdom. Wat heeft onze welvaart al ongelooflijk veel slachtoffers gemaakt. Geld, luxe, steeds meer, steeds mooier. Het leidt ook bij mensen die zich christen noemen, bij hem vandaan. En Jezus zegt erover, hij heeft het over het bedrog, de verleiding van de rijkdom, waardoor het woord van God geen kans meer krijgt. Nou, misschien moeten we weer leren de eenvoud van Jezus. Met de woorden van Hebreeën 13 vers 5. Laat uw leven niet beheersen door geldzucht. Wees tevreden met wat u hebt. Moeilijk, hè? Dat is niet zo simpel, hoor. Maar onthoud dan maar wel dat hebzucht in Efeze 5 vers 5 en in Kolossenzen 3 vers 5 afgoderij wordt genoemd. Goed onthouden. Hebzucht is afgoderij. En dan hoef je geen beeldje in je kamer te hebben, maar misschien wel een heel, nou ja, noem maar op. En als derde noemt Jezus, waardoor mensen van de weg afraken, gaandeweg, door genietingen, zegt hij, Lucas. In het Grieks zit daar het woordje hedonisme. Dat woordje kent u, neem ik aan. En ik denk, zoveel mensen om ons heen hebben daarmee te maken. Genieten. Dansfestijnen. Sportwedstrijden. Spelletjes op de computer. Films kijken. De hele dag bezig zijn met je mobieltje. Ik noem dat slavernij. Sorry hoor. Maar als ik dat zie op de fiets lopend maar achter de kinderwagen. Ziet u het voor u? Ik wel hoor. In mijn dorp Barneveld kom ik dat heel veel tegen als ik simpelweg op een fietsje ga. Nou, ik heb een telefoontje ergens in mijn tasje. Gewoon vuur alleen als nodig is. En voor de rest heb ik geen boodschap van. En misschien is dat komt dat door de leeftijd, dat zal wel. Maar ik denk dat er heel veel sprake is van slavernij op dit punt. En als je dan zingt van, Jezus heeft mij vrijgemaakt, dan denk ik, oh ja? Het gaat allemaal voorbij, lieve mensen. Alleen wat de gezindheid en de kleur van Christus vertoont in ons leven, dat houdt zijn waarde en zal blijven bestaan. Zeg dan niet. De gelijkenis van Jezus laat zien dat hij bij het rechte eind had toen hij zei dat deze drie dingen, zorgen, rijkdom en genietingen, een staande weg zijn om hem te volgen, waardoor je uiteindelijk niet je bestemming bereikt. Het kan ook anders. Ik heb gelukkig ook mensen ontmoet die de hele tijd verdwaald zijn geweest en op een gegeven moment de weg naar God hebben teruggevonden. Op tijd. Soms op hun sterfbed. In de gemeente. Denk aan de moordenaar aan het kruis. Het laatste moment. Dat kan. En we weten vaak ook niet wat er gebeurt als iemand in coma ligt en sterft. Wat dan ook nog, hoe God nog zo iemand kan bereiken. Ik heb er een voorbeeld van een van mijn vrienden, jaren geleden. Dat een vader die in coma lag en die op ontwaakte. Die waar nergens aan deed. Op een gegeven moment uit de coma ontwaakte en God prees. In de coma heeft God hem bereikbaar bereikt. Ik weet niet hoe dat werkt hoor. Ik heb wel een medische achtergrond, maar op dit punt kan ik niet veel zeggen. Maar God kan zoveel dingen gebruiken. Een woord, een liedregel, een gedicht dat plotseling het hart van iemand raakt. Om de mens die verdwaald is te bereiken en terug te brengen naar de schaapskooi. Tot slot. Een goed begin. Ik hoop dat u dat begrepen hebt. Bekering is heel belangrijk. Maar het gaat uiteindelijk erom hoe je eindigt.
Of je door Gods genade de eindstrepen bereikt, net als Paulus en velen vandaag. Alleen wie volhardt tot het einde, zegt Jezus, die zal behouden worden. Kort geleden zag ik een stukje van een marathon. Een loper die nog maar een paar 100 meter van de finish af was, die wilde opgeven, want hij kon niet meer. 42 kilometer naar eind, hè? Maar een vriend en zijn dochtertje gingen naast hem lopen. Ze spraken er moed in. Volhouden. En inderdaad, het filmpje gaf aan. Het lukte. Met hun hulp behaalde hij de eindstreep. Broeder of zuster, wat is het geweldig als je mensen om je heen hebt die als je dreigt op te geven en denkt niet meer verder te kunnen, je bemoedigen, je moed inspreken, voor je bidden en als het nodig is, praktische hulp verlenen. Om het nog maar een keer met Paulus te zeggen, ik heb mijn race ten einde gebracht. Ik heb, en dat staat niet in de Bijbel, maar dat zeg ik, godzijdank, de finish bereikt. Ik hoop vanmorgen dat deze boodschap jou zal helpen. 3 dingen. Ten eerste, als het nodig is, op Gods weg te komen door geloof in Christus. 2, op Gods weg te blijven door het woord en de geest van God. En C, misschien wel gebutst en gebeukt de eindstreep te bereiken. Dat was in ieder geval, dat laatste gold in ieder geval voor de apostel Paulus. Als u leest in 2 Korinther 11 wat hem allemaal is overkomen tijdens die 35 jaar dat hij de Heer heeft mogen dienen. U kunt het in mijn boek uitgebreid lezen, maar ik moet u zeggen, ik heb een groot respect voor deze man gekregen. Steeds meer hoe hij, als je alleen nagaat, ik heb een stukje geschreven, ook deze week op Facebook, 5 keer 39 gezelslagen op zijn rug. Heb je eens nagedacht hoe die rug eruit heeft gezien? Dat kun je toch niet voorstellen? Dat is maar 1 van de dingen. Maar hij heeft de eindstreep bereikt. En ik heb hem simpelweg als voorbeeld. Als hij het kan met zo'n situatie, kan ik het in een veel lichtere situatie ook. Godzijdank. En dat gaat niet buiten onze verantwoordelijkheid om. Dus niet alleen de Heer die voor ons zorgt. Hij zegt ook dat wij hem zullen vasthouden. Hem te blijven geloven op zijn woord. Dag aan dag draagt hij ons. Ook als je dat misschien niet zo ervaart. Ik niet altijd. Het woord van God. De geest van God. En de mensen van God hebben mij geholpen om tot op vandaag de Heer te blijven vertrouwen. Ook in de eindfase van mijn leven. Ik hoop dat u deze woorden ter harte kunt nemen. De Heer zegen u. Amen.